Bij een bedrijf in een loods aan de Burgerhofweg in Remun heeft de politie donderdag een professionele hennepkwekerij aangetroffen. En dat was geen kleintje. De politie schatte het aantal planten wel eens op kan lopen tot de 2000. In de loods neven autobedrijf Gommans Jansen was behalve de kwekerij ook een autobedrijf gevestigd. Na 10 uur 's ochtends maakte de politie melding van de ontdekking van de hennepkwekerij. Deze was nog volop in bedrijf en het leek erop dat de planten binnenkort geoogst kosten werden. Nadat de politie in een caravan uit de loods had gehaald, werd het duidelijk dat het om een professioneel ingerichte kwekerij ging, compleet met afzuiginstallatie en een netjes aangelegde stroomvoorziening. Volgens de politie was de stroom op illegale manier afgetapt. Via een smale gang kost men toegang krijgen tot de 2 houten boksen waar de planten zich in bevonden. Nadat verbeelden hij gemaakt werden, begon met de ontmanteling. Alle materialen zullen worden vernietigd. Er zijn 2 aanhalingen verricht en het onderzoek van de politie is nog in volle gang.